Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. President van het Venezolaanse staatsolieconcern PDVSA, Manuel Quevedo, tevens minister van Oliezaken, heeft gisteren een bezoek gebracht aan Curaçao. Hij sprak uitgebreid met de werknemers van de PDVSA. De minister zei er alles aan te doen om ervoor te zorgen dat hij tot het eind van het jaar de salarissen kan blijven betalen. Zoals bekend loopt eind van het jaar het leasecontract van de PDVSA af. Op dit moment wordt er weinig werk verricht bij de raffinaderij, maar Quevedo wil meer leven in de brouwerij brengen. Daarom moet er een start-up komen in augustus en daarvoor is het nodig dat er olie wordt geleverd vanuit Venezuela. Quevedo gaf aan dat hij hard aan zal werken om te zorgen dat de raffinaderij weer beter gaat draaien. De woorden van Manuel Quevedo hebben tot veel enthousiasme geleid bij Guilmar Pik-Pisas, oud-minister-president van Curaçao en huidig parlementariër. Hij vindt dat Curaçao Venezuela een voorkeursbehandeling moet geven. Het land wil graag verder met de raffinaderij en we weten wat we aan ze hebben. Venezuela heeft ons nog nooit slecht behandeld, aldus Pisas, die de regering vraagt er hard aan te werken dat PDVSA ook na 2019 de raffinaderij onder zich kan hebben. Tijdens zijn bezoek aan Curaçao sprak Manuel Quevedo ook met minister-president Eugène Ruggenaat. Quevedo liet weten dat PDVSA graag door wil gaan na 2019 met de operatie van de raffinaderij. Volgens Ruggenaat ligt er een transparant project op tafel en is er geen politieke inmenging nodig. Wel was hij blij met de toezegging van PDVSA om weer een start-up te gaan beginnen met de raffinaderij. Binnen de Curaçaose politie is ongenoeg ontstaan over het feit dat elke agent maandelijks minstens 15 boetes moet uitschrijven. Veel agenten halen dat momenteel niet en dat betekent dat ze vaker bijvoorbeeld verkeerscontroles moeten gaan houden. Veel agenten zijn niet blij met de druk. Gevolg zal wel zijn dat er op Curaçao meer boetes zullen worden uitgeschreven. Stichting Human Rights Caribbean is van mening dat de omstandigheden waarin vluchtelingen op Curaçao gevangen worden gehouden nog steeds onder het minimum ligt. Zo is de voeding onvoldoende en worden Venezolaanse vluchtelingen onder druk gezet om tickets te kopen en via een derde land terug te keren naar Venezuela zonder juridische bijstand te ontvangen. Dat meldt Iteke Witteveen namens de organisatie Human Rights Caribbean. Het ministerie van Algemene Zaken van Curaçao maakte gisteren bekend dat in het kader van de versterkte internationale samenwerking tussen het Koninkrijk der Nederlanden en Amerika bij de bestrijding van illegale drugsactiviteiten een Amerikaanse AWACS-vliegtuig tijdelijk gestationeerd zal worden op Hato. Het geavanceerde vliegtuig zal in de komende periode de huidige inspanningen in de strijd tegen de georganiseerde misdaad in de Caribische regio komen ondersteunen. Overal ter wereld gaat het aantal malaria-gevallen gestaag achteruit, maar in Venezuela gaat het de andere kant op. Dit als gevolg van de aanhoudende politieke en economische crisis aldaar. Een consortium van 5 gezondheidsorganisaties dat in Venezuela de malaria-database heropbouwt, schat dat er tegen 2020 2,5 miljoen malaria-gevallen zullen zijn in het land. Officiële cijfers spreken echter van rond de 1 miljoen malaria-gevallen in 2020. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.